John, even een kleine onderbreking gehad van de competitie. We zijn nu weer begonnen. Hoe is de ploeg teruggekomen van de korte break? Nou, eigenlijk wel goed. Ik denk dat we een aantal jongens terug hebben. Abed is erbij, Izzy kan aansluiten. Dus we hebben een grotere groep als dat we gestopt zijn. Soms heb je wel eens opstartproblemen, maar die zijn er bij ons absoluut niet. Die jongens die weten waar het om gaat. En iedereen wil gewoon weer gelijk presteren om de volgende twee wedstrijden weer goed af te sluiten. We zijn 5 dagen vrij geweest, maar ik denk wel dat het belangrijk is. Wij zitten hier toch 6 dagen in de week. En dit is toch een moment dat iedereen naar zijn eigen familie kent. En daar even wat tijd door kan brengen. En dat is ook wel eens goed. Ja, afgelopen zondag geoefend tegen Cambuur. Hoe blik jij daarop terug? Ja, tevreden. Ik denk als we de wedstrijd zien, denk ik dat we gedomineerd hebben. Dat is de manier waarop we willen spelen. Mooie vond ik ook dat na een uur breng je 11 andere jongens in en eigenlijk gaan we op dezelfde manier verder. Dus dat wil zeggen dat dat manier van spelen, de manier van druk zetten, dat er aardig in zit. Ja, en op een paar hoekschoppen na geven jullie ook helemaal niks weg. Dan nee, heel goed, nee, daarom. Dus ik denk dat we heel de wedstrijd gedomineerd hebben. En je speelt toch tegen een eredivisieploeg met een nieuwe trainer. Dus die mensen willen er eigenlijk altijd laten zien. Uiteindelijk ben ik heel erg tevreden met de wedstrijd. Ja, in hoeverre heb jij bepaalde dingetjes in die wedstrijd getraind richting zondag? Nou ja, je probeert altijd je eigen spel te ontwikkelen. Wij willen heel graag dominant voetballen. En dat is gelukt. Maar je speelt tegen een andere tegenstander. Dus de kansen zullen tegen Roda ergens anders liggen als die tegen Cambuur lagen. Ja, jullie waren bezig echt aan een goede serie vlak voor de break. Wat is belangrijk om nu vast te houden, zeg maar, richting de komende twee wedstrijden? Nou ja, ik denk dat het belangrijk is dat je weet waarom dat je speelt. Je staat bovenaan. We willen promoveren, dus daar gaan we alles aan doen. Dus je zult elke wedstrijd gefocust moeten zijn. We zullen wedstrijden gaan verliezen, maar de focus zal gewoon moeten zijn dat we elke wedstrijd ingaan om te winnen. Ja, je hebt Roda natuurlijk al eerder gehad in het bekertoernooi. Wat voor ploeg heb je toen gezien? Nou ja, wij speelden zelf met een iets andere ploeg. Maar Roda is een ploeg die gewoon heel veel kwaliteit heeft. En met name de kwaliteit ervoorin. Ik denk een van de betere ploegen van de KKD. Dus we zullen een zware wedstrijd tegemoet gaan en dat geeft niet. Dus wij moeten ons eigenlijk daarop instellen. Ja, er is ook weer volop mensen mee vanuit Almelo richting Kerkrade. Dat doet jullie goed, denk ik. Ja, dat is geweldig om te horen dat er 600 man meerijdt. Want het is toch een flink aan het rijden. Dus, maar het is fijn als je die steun hebt. Top. Succes. Dankjewel.